The World Book of Love ligt voor mijn neus en spontaan krijg ik zweterige handjes als ik aan liefde denk. Want van plakkerige Hollywood tearjerkers tot kleverige liederen, we worden massaal geconfronteerd met een beeld van liefde waar menig flesje siroop over gegoten is. Maar dan begin je te lezen en dan leert je al snel dat Cupido nogal een tegenstrijdig ventje is. Want zijn moeder, Venus, dat is een en al liefde. Terwijl zijn pa Mars van oorlog houdt. Dus je kunt al raden dat als er een pijl van Cupido in je kont zit, dat het wel eens ingewikkeld kan worden. Want stel als je tegen iemand zegt, ik hou van u. En die zegt tegen u hetzelfde. En voor u betekenen die woorden dat je samen oud wil worden. Terwijl de andere met diezelfde woorden bedoelt dat hem eigenlijk gewoon graag uw borsten wil zien. Dan blijkt die sprookjes echter de liefde al snel een illusie. Tenzij wanneer je alle twee wel hetzelfde bedoelt, want dan is het vaak schoon. Hoe dan ook, daar waar die Hollywood plakkerigheid eindigt, daar begint de World Book of Love. Want hoe plezant het ook zou zijn, in de realiteit begint er meestal geen melodramatisch muziekje te spelen wanneer ik tegen u zeg, ik zie u graag. En daarom sluit ik deze filmpje graag af met de meligste liefdesverklaring ooit. Voilà, nu kun je er weer even tegen, want in deze boek ga je zo'n dingen niet vinden.